Keizer. Adriaans is niet slecht op Geelhuis. Die komt schitterend. En goed gepakt. Ook dat door Hiele. Goede kopbal van Geelhuis. Die zwaar werd gehinderd. Adriaansen. Hendrik Kruse let te veel op zijn tegenstander en te weinig op de bal. Dat profiteert Feyenoord van Tamata. Mooi in de ruimte gesprint. Van Ginsle uit zijn goal en heel beheerst scoort Simon Tamata na 20 minuten. En brengt Feyenoord op een 1-0 voorsprong. Een mooie dieptepaas. Heel behendig werk van Simon Tamata. Van Ginsle kwam uit zijn goal, maar had in feite geen kans. Zeker niet op het Spekvlarenveld. Tamata haalt hem uit positie en scoort. René van Eck. Van Duren. Van der Hoorn. Van Duren gaat buitenom. Dit is natuurlijk goed. Te laat inkomen van Steinman. Opnieuw Van der Hoorn. Hooyer. En een gemist. Nu waarschijnlijk wel. Mooi ingetikt of niet? Ja! Heel fraai ingeschoten door Geelhuis. Let u nog eens op. Hij kreeg die bal heel moeilijk aangespeeld. Maar tikte die bal heel subtiel. Over Hiele heen. En het is 1-1 geworden. We zijn 31 minuten onderweg in de tweede helft. Feyenoord in balbezit van Herpen. Been te kort van Duren. En een penalty. En een overtreding van Hiele ten opzichte van Van Duren. En het is inderdaad een penalty. Keizer heeft gelijk. Wat een blunder van Mario Been om die bal zo terug te spelen. Toen probeerde Hiele het nog te corrigeren. Via een grove overtreding op Van Duren. En het is volkomen terecht een strafschop natuurlijk. Een minuut na die gelijkmaker van de FC Den Bosch. Hiele. Schreeuwend naar Keizer. Ik begrijp echt niet wat de man nou wil. Dat is een pure strafschop natuurlijk. Grof overtreding. En van geluk die geen rode kaart krijgt. De man die die strafschop gaat nemen en een zware taak op zijn schouders krijgt is Arthur Hooyer. Maar het is een coole kikker. Eens kijken hoe het allemaal gaat. Ja hoor, doelpunt. Arthur Hooyer. FC Den Bosch staat voor. 2 minuten na de gelijkmaker is Den Bosch op voorsprong gekomen. In ieder geval gaat Mario Been het veld verlaten. En daar komt voor in de plaats Raymond Blinker.